Welkom bij Deze Wieke. Een nieuw programma met de leukste, aardigste en nieuwsgierigste reportages van Omroep Friesland van de Oude Wieke. En dit zijn de onderwerpen Joet. Veenstra en Van der Velde weer in peteer. Korfbaltrainers actief in Keertsvraat. En Willem en Tjalling gelukkig in het hok. Dit en meer in Deze Wieke. Er komt een vervolgpeteer tussen voorzitter Robert Veenstra van Sportclub Heerenveen en zijn vakgonger Riemer van der Velde, hoe de argwage die er de laatste man west had. Dat hebben de twee haatrolspelers van de man afpraat in een eerste peteer. Het is voor het eerst zo'n lange tijd dat de erevoorzitter Riemer van der Velde met Robert Veenstra praten zal over haar conflict. Maar Van der Velde weet in het voor net goed wat het peteer met Veenstra nou correct opsmieten zal. Ik ben Krekkers D, ik ben uit. Ja. Ja, maar de secretaresse van Veenstra die had er oren voor inboekt. Maar kan het echt zo wezen dat jou hier na 10 minuten nog weer boete staan? Arjan niet zo negatief, hè. Ik ben wel zetten wat positiever in mijn bank. Maar het is net realistisch om te verwachten dat na een peteer van goed oorloeren het conflict oplost is. Want er had de laatste tijd behoorlijk wat spelen tussen de beide heren. Het rommelt al man tussen de beide haatrolspelers in deze soap. Voorzitter Robert Veenstra aan de ene kant en erevoorzitter Riemer van der Velde aan de andere kant. En beide heren zitten nu voor het eerst zo'n lange tijd weer bij elkaar aan tafel op advies van sponsoren om de geld uit de lof te heljen. Nevens de directie liet Van der Velde hem geregeld negatief uit in de media over de club. En is hij op deze wijze dwande om de club Heerenveen skeer aan te brengen. Ook de voorzitter van de Rie van Commissarissen, Wino de Jong, is bij het oerlis onwijzig. En dan om tolvoeren van een midje komen alle partijen weer naar Boetenta. Van der Velde, je had de oorloeren volhouden. Is er wiet er ook? Nou, we hebben nou wat weinig tijd. Dus we gaan net een afrondend geheel krijgen. Dus we houden praten dat we dat opnieuw weer met elkaar proberen. Dus er komt er een nieuwe afspraak die we nou even in de agenda zien, waarbij we iedereen weer aan tafel krijgen. Er komt dus nog een vervolgpeteer. Ja. Er is wat verharding, er zijn wat uitspraken over elkaar dienen. En nou ja, daar zit de pers natuurlijk ook bovenop, met al je verhalen. En dat moet stoppen, punt. Wie het wel een plezierig peteer? Ach ja, het gaan we stevig onderwerpen, dus dat is duidelijk. Dus nou, wij hadden een vervolggesprek gehad daarover, dus dat is het positieve. Het is beter om met elkaar in gesprek te wezen dan dat je elkaar verbiedt, bij wijze van spreken. Dus dat is goed, tuurlijk. Ja, en er komt dus nog een vervolgpeteer, maar dat is wel nedig. Ja, we binden nog net uit. Op korte termijn zullen Veenstra en Van der Velde op herhelling. Wanneer dat peteerplan stiet, is nou nog net bekend. Wordt de F-35, de JSF-strieljager, de opvolger van de F-16. En jouwt dat in die savolle loodsoorlijst als tjenstanders tinken. Van verslagjouwer Hajo Bootsma en cameraman Halbe Pieter Klaus reden om naar Amerika uit te reizigen. Want in Burlington, Vermont, zal het nieuwe taststel gestationeerd worden. Wij praten met zaakkundigen en voor- en tjenstanders van de JSF. En beziek je erachter te komen of de zorgen van omwenners van de vleerbasis Ljouwert terug te binnen. Dit is hem, de F-35, beter bekend als de Joint Strike Fighter. Op Eglin in Florida wordt er al bot mooi oefenen. Het Amerikaanse leger is dan ook enthousiast. Maar ook hier in de VS is oppositie in het taststel. Liekers in de staat Vermont. Daar hebben meerdere actiegroepen op ruchten die het beziekje de komst van het vliegtuig te keren. Een van de financiers van die groepen is Ben Cohen, de oprichter van het ijsmerk Ben & Jerry's. Why do we need a plane that's more advanced than the F-16 when the enemies we're fighting, I mean, they don't even have an air force? It is like social media for communication. Ease of use, instant communication exchange as these capabilities keep coming up. And the ticket to a 5th generation war is a 5th generation aircraft, so you need one. Het taststel moet onder andere hier stationeren worden, op het vliegveld van Burlington. De Air National Guard moet er daarin vliegen. Omwenen die binnen het bliert mij, want ze zijn benauwd voor de extra loodsoorlijst.
Het leger zei dat het afvalt, maar daar liepen de actievierders niet van. The issue was they made a decision based on erroneous data. And when you do that, you have to question whether your decision was accurate, since you were not using accurate data. Greco is zelfs aan het luchtmachtofficier en ze wordt geregeld op onsprutsen dat krijgt zij de oppositielied in die F-35. This is not about the military, this is not about the Air Force, this is about a weapon system that has the potential to disrupt the lives of thousands of people in this neighborhood. And that's what I'm concerned about. En dan had ze door honderden huizen die sloop worden matten. Tal van oren moeten extra isoleren worden. De luchtmacht zei dat die oorlog absoluut afvallen zal. It's kind of a non-issue. A non-issue, but are the people complaining, or is it almost there are almost no complaints? It was a handful. You could count them on one hand. Ben Cohen vindt dat alle partijen nog maar eens goed nadenken moeten over de oorskap van het tastel. De nadeal ben even zien volle grutter als de voordeel. The people from the Netherlands, just like the people from Vermont, need to stand up and say, we're not going to take it anymore. Een aantal reportages winnen dat uit het Frieske journaal van de Oude Wieken. Meer nieuws is te vinden op omroepfriesland.nl, maar ook op radio bij Omroep Friesland Actueel. Voor de tijden van dat programma gaan naar dezelfde internetsite en klik terug naar radio. Het succesvolle keertstrio Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger hebben de trainingsbakers verzet. En dat trainer Thomas van der Meer en coach Erik Seerden ermee ophouden kwamen de keertjes uit bij een duo uit de korfbalwereld. Sander Hageman en Peter Tolsma hadden nooit per toer op een orenwijze naar nieuwe successen leiden. Look hem goed aan, blijf rug op steen, borst omheen houden. Even balans houden, Marian. En net omvallen. Balans houden, hey. Grutte stap achteruit zetten. Achterste knibbel naar de groen, oranje komen en direct stros zetten. In een grutte stap achteruit. Dan gaat die achterste knibbel, die gaat naar de groen. Anders ik een lunge. Hoe vaak? Ja. 10 keer nog. Ja, rustig gewoon. Volgende teken. Goed zo. Ja, gaat prima. Je vliegt even in Noorderpoortje, lul. En loop die navel in, hè. Yes, net te heeg maar de kont. Ja, we wisselen. Voeten gestrekt. Get aan, ik nog geen terug. Ik sta hier nou ongeveer, nou wat is het, een uur te zien naar de training. Er is nog geen bal om te pas komen. Vindt ze dat wel leuk? Nou ja, daar hiek ze wel eerst even te pakken. Dat vind je natuurlijk wel het minste. Ja, ze willen trainen, ze willen gewoon een soort slaan. Maar goed, dat is nou een deel van de training. Ja, en ik maak het nou gewoon, het kan nou mooi in het oren van Peter. En dan is mijn bedoeling om ze eens een beetje wurg te krijgen. En ja, je trainen, ik had je onder wurgens de bal nog altijd goed eruit zien blowen. Dat is misschien wel het verschil tussen op size wurgwijze en de bal goed slaan. Of op size wurgwijze en de bal verkeerd rekken en ik het kwijt. Maar te snel worden. En in principe moeten we nou gewoon even flink wurg worden. Dit is ook een stukje coördinatie. In 20 seconden. De hand meer broeken, gaat aan, meer boegen. Fanatiek mooi nemen. En rug op steen blowen. Zak je net in elkaar? Keertjes binnen dit, was al mijn haren dost, denk ik, net wend. Klopt dat? Dat is inderdaad wel een beetje zo. Natuurlijk in al die jaren is het een beetje een sportwest. Dat het een beetje, nou ja, om het pultje zelf draait, de wedstrijden en daaromheen een paar baltjes slaan. En dan wordt het al gauw leuk. Maar ja, ik denk dat je het volle bed te danken in. Als je het inderdaad echt heel specifiek deel zet. Dus je wat de sport doet met het lichaam, wat het vreegt van het lichaam en daar heel specifiek een training van bedenken. Van nou heel januari ben ik dus alleen nog maar het Peter van der Bos bezig geweest. En zij stonden wel hier voor. En dat is natuurlijk volle leuker om uit te trainen. En dat is de eerste meest kijk nog van Oetsjoegen, maar van wat ben je al eens ontwan. En nou ja, ze zeggen denk ik direct het nuttig ik wel van in. En dan gaan ze er vol in. En dat is het mooiste. Ik zit het nou dit is ja en ik denk nou, ik weet net altijd wel wat van der Bos is. Ja, het is even wennen, maar het is een heel andere manier van trainen. En ja, heel iets nice. Leuke uitdaging en zo hou je er ook een prot op plezier rond. Ze hebben het eigenlijk gewoon vanuit de sport aan zich. Net alleen het keertsen, maar gewoon alle sporten een beetje bij elkaar. Je moet er fit opstaan en dan benaderen het keertsen dan vanuit de fitheid. Nou, we staan ook zelfs jongen. Het is gewoon een jelle over het rijken hier van tevoren.
Ja, maar al die verschillende oefeningen, conditie, balansoefening bezig wezen. Dan pas maar de bal beginnen. Ja, dat weer hier in je vol weer het helemaal los. En dan winnen we eigenlijk vanaf het begin maar wel met de bal bezig. Je komt op een keertraining en je bent noeren de wanden en dan krijg je een keersbal jongen. Nee. Kist toch wel gek door een keertje, man. Ja, jongen, het is hartstikke gek. Ik zei het ook wel eens, Sander, van we kunnen nog hard worden met de bal, maar ja, 3 kwartier vind ik wel lang. Hè? We hebben in het verleden hebben net raar getraind, we hebben prijzen gewonnen, dus het bezit ik wel dat we wel op een goede waai winnen. En zij hebben daar wat andere dingen bij instutsen, eigenlijk een heel soort andere dingen. Hè. Teken ik al zei op conditie en op het balans en dat soort dingen. Maar via we hebben wel onjoen van, we moeten wel daar op nog steeds het keersen natuurlijk. Ik bedoel, dat kunnen we net vieren. En ik vind het algemeen dat keersen het algemeen toch wel wat individualistisch en egoïstisch instelt is. Het gaat meer om een eigen ego, wat ik het zeggen, maar wel een eigen belang. En je moet puur een teambelang denken. Maar als je resultaat hebben willen naar termijn denken, dat is winnen. En dan mag je zelf voetzieveren op het moment waar het nodig is. En dan mag ik blind vertrouwen op mijn coach wie omdat je daar elke keer op praten en afspraken maken. De onpak van het duo Peter Tolsma en Sander Hageman had leerde daar een piek in de mannen dat het er echt had docht. Want fjouwer een hele mannen pieken, dat kan het, zo zei ze bij de mannen. En dus maakt alweer wel wat letter in vorm wezen, in topvorm wezen. Juster in Sint-Anne hier het parcours, daar liep wel totaal geen hinder van. Door de hele dag kregen ze maar 3 boordjes in. Dit is de finale. Tjen Hendrik Tolsma, René Anema en Thomas van Zuiden. Tolsma die verrast hier Daniel Iziger nog even in het achterperk, maar een zitbal. Maar het parcours van Gert-Anne van der Bos die dan al voor mij skinnen 4 weersten. Het wordt 6 gelijk en dan wat Tolsma op een nij opslaan. Vrienden Wieke in Frencher gaat nog even mis met het parcours van Van der Bos. Maar juster weer er in Sint-Anne de eerste oerwinning, want daar is de boeteslag van Hendrik Tolsma. En dat betekent dat het parcours van Gert-Anne van der Bos de eerste oerwinning pakt en nou al een enorme afstand het tot de rest. Ja, nou, daar hebben wij natuurlijk lak om vanzelf, want wij willen wel graag de beste blijven natuurlijk. Dus ja, daarom zijn wij dit paard ingegaan. En ik zie dat we toch de afstand harder kennen. Een reportage uit Boppenslag wie dat. Het sportprogramma van Omroep Friesland. Allemaal die te zien naar Joet en Heer. Het Broken Brass Ensemble. Zij spelen een aparte mix van funk en hip-hop en brass en fanfare. En ze hebben hartstikke volle succes. Hun laatste filmpje op YouTube is een wereldwijde hit. Hoe hadden ze dat succes nou vast? Douwe Talma zocht de 8 jonge blazers op. Maar die gedachte in achterhoofd. Douwpop in Hellendoorn, Oerissel. Verliezen weekendonje. Het Broken Brass Ensemble speelt op dat festival met haar zonneblazers en een percussionist. En het Tukkense publiek vindt het fantastisch. De Friese band bestaat nog maar een jaar, maar speelt het Nederland plat. De band is dus hot. Wat is er nou zo leuk om blaasmuziek? Ja, het is gewoon hut en het scheurt gewoon. En, het is altijd feestje, want we zijn natuurlijk al mobiel. Dus wat dat betreft is het ideaal dat iedereen een toeteling aan heeft in plaats van al die instrumenten op het podium. Ik ken ook al hier een beetje van vroeger, van de dekdweilers en van de Bochuma Big Band. En al binnen de blaasmuziek in Friesland. En dan ga je met een clip uitgebracht, die is 400.000 keer bezongen binnen maanden. Ja, dat is inderdaad de Thrift Shop. Dat is net echt een clip of zo, maar wij hier dat nummer hier in de repetitie even opgenomen. En hebben we op YouTube zetten inderdaad. En toen is de bom ontploft, dus maar dat we je net verwacht. Daardoor kunnen we nou wel heel soort shows doen, dus dat is heel erg cool. Je hebt gewoon online posten en een heel soort mensen hard oppikt of zo? Ja, dus, maar het is viral gaan en het is in Amerika is het belangrijk en Pigger het blogs het oppakt. En RTL Nieuws hier het oppakt. En toen moest het zeg maar echt hut. Ja, dat verbaast mij wel, ja. Nou ja, dat het zo'n succes was, hoe dat hier we misschien al net verwacht. Maar ja, het is een stijgende lijn van nou dat we begonnen binnen. En dat gaat voor ons gevoel nog steeds dat terug. En ja, het is fantastisch om het al je mooi te zien. Laatste loodjes voor jou?
Nou, het laatste loodje hier op Douwpop. En zometeen gaan we nog verder naar Hes Open in Zwolle. Dus we moeten nog 2 sets. Waarom spelen zij hier? Ja, het is gewoon een hele toffe act. En ik zag ze voor het eerst op Vlieland, op de Great Wide Open. Daar zag ik ze en afgelopen september. En dus ik vond het heel tof om erbij te hebben als soort van randact ook, die je overal kan opduiken op het terrein. En nou ja, met dat gebeurde, zeg maar, braken ze ook redelijk hard door natuurlijk, ondanks met de Thrift Shop, met een editie op YouTube. Dus het was wel een goede timing. Zijn ze origineel in wat ze doen? Ze zijn heel erg origineel, vind ik. Ja, absoluut. Zoiets hebben we nog niet in Nederland. De muziek van het Broken Brass Ensemble is een mix van brass, hip-hop, funk en fanfare. En dat slaat on. Ek op Douwpop. Die muzikale cocktail van het Broken Brass Ensemble, is dat naai? Zou je hier met presenteren? Ja, wat wij doen is echt uniek. Daarom gaat het nou ook zo goed natuurlijk. Omdat wij hebben een eigen sound en we doen ons eigen ding. En het is altijd feest. Er ben geen andere bands ergens op deze planeet die vergelijkbare muziek maken. Nou ja, we hebben natuurlijk wel een heel soort invloed, vooral uit de New Orleans en de Amerikaanse stijl van de brassmuziek. Maar dit soort bands is er nog net. Pieter Klaas kan het mooi vertellen. Maar is de band werkelijk zo uniek als hij het voorstelt? Wat zat zijn bandmaten van? In Amerika is het heel bekend. Er stikt het in principe van dat soort bands, vooral in de omgeving van New Orleans. En het is hele opzwepende, feestelijke muziek en dat moet je rik slaan. En in Friesland had je eigenlijk net zo'n soort van clubjes die muziek maken? Nee, eigenlijk net. Nee. Daarom is het idee een beetje ontstaan bij Peter en Pieter Klaas om dat toch een keer wat mooi te doen. En dus juist wat er nou hier gebeurt. Het Broken Brass Ensemble is dus naast een leuke band en goede muzikanten ook een niche in de Nederlandse muziekmarkt. Die kenmerken hoe gelijk was nog geen garantje te wijzen voor succes. Contacten en netwerken in de muziekindustrie zijn lieke belangrijk. Wat dat omgeeft, had de band een goeie aan haar manager Peter Reen. Peter is net alleen een van de bedenkers van de band, maar is ook programmeur van het Bolwerk in Snits en organiseert ook een tal festivals in Friesland. Hij is benamen achter de schermen flink in het spier om de band op de muzikale kaart te zetten. Nee, dat dacht ik al. Ik hie hem dus graag even voor de kamer een paar vragen stelt. Maar dat woe hij Pieter nog net. Hij wil dat de muzikanten alle aandacht krijgen. Heb je daarom mijn vest aangetrokken? Zit dus neer oors op om die muzikanten dan maar even aan het wut te hebben nu hem. Zonder Peter wij hier nou net zitten. Dus Peter die regelt dat wij hier eten krijgen, een biertje krijgen en dat we jongens ik weer thuis komen. Dus wat dat betreft, die Peter dat is echt een held. Maar qua marketing? Ja, dat heeft hij ook wel goed in de kant. Ja, want hoe kan dat? Ik denk dat hij ergens instraalt is, ik heb geen idee. Maar hij is programmeur bij het Bolwerk, hij doet een soort festivals. Scheelt dat, steeds maar om hem een beetje op elkaar te zetten, want hij had natuurlijk wel een groot netwerk. Ja, dat denk ik wel. Ja. Maar het is natuurlijk, de band is gewoon een goede band en het is gewoon altijd leuk. Dus dat is echt de kracht. En was er dan verder mooie regels en dat soort dingen, dat maakt het dan misschien net iets zo vol uit. Maar het is gewoon de band die het doet. Ja, maar ik ken een soort bands. En heel veel bands zeggen ja, dan kist nog zo goed wezen, maar als toen net die meisje kist en die netwerk net had, dan komt het Maar het begint natuurlijk altijd wel met een goede band. Ja. Maar het scheelt wel dat je hem een beetje meeliften kan natuurlijk op zijn netwerk, of net? Ja, ik denk het wel. Ja. Dus wel succesvol momenteel, maar hoe denk je met succes vers te houden? Nou, we komen volgende maand met een EP. Al je eigen nummers en vlak daarvoor komt dus een single uit. En dan proberen we het hele festivalseizoen gewoon oerel en ergens te spelen. Dus er staan, ik denk dat er nou 30 of 40 shows staan nou VS voor in de simmer.
En we gingen gewoon knallen deze zomer. Voor 4-4 ben wij internationaal. Dat hopen we. Toch? Tuurlijk. Je volgt naar deze week met de beste en meest opvallende reportages van de Oranje Wieken. Wil je weten wat er nog meer te jaren en te zien is bij Omroep Friesland? Houd dan ook uw Twitter in de gaten. Wie niet stelt of werkt, zal werken tot hij sterft. Daar ben ik hiervan. Ik stel net en ik erf net. Ik ga net naar de omkerken in Canada of een tante. Dus je zal wel werken tot je er bij Del vallen. Nou, daar komt op Del. De eerste 65, dat weet ik het net, joh. En misschien ik wel tot 66, misschien wordt het 70. Ah, dat kan je ook makkelijk. Ik kan het maken, ja. Ja, ik ben wel aardig geven, hè, maar ja, je weet het nooit, hè. Zo, je kan wel worden dat je wil geven en worden dat je met het jaren lang uit, nu. Nou, daar heb ik niks aan. Maar je hoort maar die piano de soepel in, hoor. Ja. Je bent wel de man op een gemiddelde kermis, denk ik. Jawel. Ja, ik ga, verleden keer ga ik mee bij de Zwan, ik sla je op elkaar best, nu. Ja, dan heb ik de prijs. Ja, dat is heel veel, ja. Ja. 3 keer dat denk je naar boven. Ding. Ja. Dit is maar een Kelly. Maar melk je nog maar de hand? Ja. Ik wil geen melkmachine hebben. Nee. Maar ja, de mensen die in de buurt wil je melken maar hard, is te vet. Ja. Dat was een eiwijs idee. Vroeger hadden we altijd dat vet en niks minder voor winnen, ja. En dat breng je normaal toch naar zo'n melkcoöperatie of zo? Ja, maar die 22 liter dijen, dat is nog net dat ken ik, joh. Dat ken gewoon net. Zo, dan maar stekken we het zingen krijgen, dan wel. Maar dat ken nog net, joh. Nee, ik wat voor het eigen gebruik en dan zet je een paar met melk op de aanrecht en dan naast stenen gaat horen dat je lekker de slager om nu. Wat extra suiker erin, wat lekker, hè? Ja? Ja, de mensen die weten net wat het is, joh. Nou, je zet bij ons wat. Aha. Muziek. En dan zo een dvd of zo. Maar net zo vaak, maar met oude muziek. Nou, dat kaartje. Maar je kent als ik in een huis zitten? Ik kan wel in een huis zitten, ja. Maar zo vroeger kon ik in een huis zitten, maar overal, maar dat kan ook niet meer. Ik ben nu, het is al even verbouwd en al even timmeren. Dus de vrouw zei, wil je uiteindelijk maar dat ik snijden kleren aan. Dat komt op Del. Aha. Nou, en ik film me net uit in mijn eigen huis, nou net. Nee? Nee, het is al erg en wit. Nou, ik ga net altijd zo'n keer aan en dan ga ik eraan zetten. Nou ja, wat maar klauwen, voetrie. Nou, dat heb ik ook niet. Dat ging ik je zetten. We hadden zaak voor timmeren. Nou ja, en toen is het alweer verloren en vroeger werd het heel los. Toen zei de memmen naar men, of toen we dat vroeger naar men, werd ouderwets en ouderwets. Nou, het is nu nieuwwets en dan een hekel aan. Ik kan een hekel aan nieuwwets spul. Ben ik even verzeden. Nee, maar hoe maakt het nou verder? Hoezo? Nou ja, je kunt toch net altijd zomaar hier in het hokje zitten? Bij mij? Ze droegen warm, ja.
maar dat heb ik wat zijn vrouw zijn, denk ik. Ja. En wat zou die dan? Nou, dan ga je maar in het hokje. Nou, dan ga je in het hokje. Ze zei, ik vind het jammer. Ja, ik ken er niks van. Toen mijn vrouw zei altijd, ik leef in die 0. Nou, dat zal het wel zo zijn, maar ik verdomme het om me in deze reden aan te passen. Nee, dat ook niet. Nee. En heb je dus altijd op dit plak winnen? Ja, ik ben geboren in Groningen. En dan kom je zo naar. Op het trekker staat die even? Ja. Die houdt zit vaak hier in het hokje. Ja, daar zit ik. Daar zit ik. Ja. Net in een huis? Nee. Nee, dat is al even verbouwd. Wij vinden er niks aan, dat naaien gedoog. Daar heb ik een wijnsteen, die is, hoe oud is die? 60 jaar. Hij is 60 jaar oud. Die heb ik als roodbeeld kaart. Hermes. Heb ik helemaal op mij opknapt. Die huid en die broer zitten vaak in het hok. Ja. Ja, ik zit ook wel, maar ik ben nou er wat op uit. Gewoon bij oren mensen. Ik mag hun wel graag, daar is van, maar nee, ik ben nou op het boeten. Ja, precies. Hoewel nergens. Ik ga net van om Hullian in een hokje te zetten. Nee. En ben je in een huis? Nou, daar ben we bijna nooit. Daar sleep ik alleen en niet ik alleen, eigenlijk. Ja, we zijn tevreden, ja. Als je elke jaar nog zo'n DVD of een geheime zender ervoor. Een geheime zender, ja. Tot kwartier union en dan is het tijd. Ja, kwartier union, ja, wat zien we Ja? Ja. En waar is het met hem? Ja, die is zo vermoorde beheerschapje en daarna is hij naar gericht aan de kazerne, want zij is bevelvoerder bij de brandweer. Dus. We weten niet wanneer het dus komt. We moeten zelf redden met dit nieuws. Komt het wel goed? Ja, hoop het. Ik zelf wel redden. Dat weet wel. Maar dan heb je wel eens wel een stoere mem zeker dan of net? Oh ja, zij is bij de brandweer. Ja, wel. Bij het Sabbersjogen wel, ja. Ja. Dat klopt. De hele dag in de slag met draaien versukken. Ja. Nou, wij zijn heel makkelijk, hè? Ja, we zijn nooit ben. Ik ben nooit ben. Nee. Daar zat geen les van uit. Nee. Ons hier het oerzocht maar de leukste en beste reportages van de Oranje Wieken. Na je weken ben we er weer. On dan.